Ik zei ik al, wij hadden zoveel zweepslagen gewoon in het leven, maar dit wie de mokerslag. Voor de eigenaars van het paintballcentrum in het Oude Melkfabriek in Oudwoud is de na een tige zwiere periode weer een stip aan de horizon. Na 4 maanden met de verzegelingen van het paan zo'n mannen jeder als onkundige. Jullie niet stikken. Hoppa. Hartstikke. Eerst waarom, na 17 december 2024 doet de dienst speciale interventies een invaldier in de kookwaskerij die het in het verhierdiel van het paan ziet. Op dat moment staat onze wereld gewoon compleet helemaal in. Lulk, we zijn helemaal doof van binnen. Ja, het is gewoon zo moeilijk te omschrijven, want alle emoties komen op dat moment naar boven. Het is gewoon net te bevatten. Dan wist wekker, maar het hele erf vol met politie en beveiliging. En ze waren nooit zwier bewapend, dus die dag was gewoon een hele traumatische ervaring. Ja. De hierder van de loods waarin de kookwaskerij ziet, kwam bij de eigenaars van het Oudmalkfabriek met het verhaal dat hij en zijn vrouw waarom naar Friesland wonen te waaien. Zijn vrouw zou erbij komen. Er waren zelfs foto's toond van de onkochte wenning, werd ze net voor ten dadelijks inkomen. Er wie dus opslaggrond te nedig in de loods. Ze gingen verhuizen en zo een paar weken later kwam er een verhuisvraagwagen aan. Het was duidelijk te zien op een ziekenhuis stiek, verhuisbedrijf, de namen weet ik zo net. Maar er waren hier al je mensen al thuis. Ik wie thuis, dochter en de zoon die kwamen er aan. Er waren je meer band, er kwam nog een paintballgroepje hier aan. Dus er waren een prutte activiteiten al op het RC's maar. En dan komt zo'n vrachtwagen op klaarlichte dag en dat is juist het verhuisbedrijf. Kleer toch? Het past. Nee, dat was totaal geen argwaan op dat gebied. Nee. Elke dag worden ondernemers benaderen door criminelen om loodsen te verhieren. Maar dit soort verhalen die het echt wel onnimmelijk binnen. Wieringa had dan echt wel een tip voor ondernemers. Ja, als een oor nou zijn loodsen of haar loodsen in de verhier wilde waan, ja, wees dan toch wel heel erg op die hoede. Want zij had het al je zo professioneel aanpakt. Ze had een goed verhaal. Dus ja, het is jammer, maar handel je net op basis van goed vertrouwen. Na de inval wie het een tiergedregen tiet, haast alles op het terrein wie vergrendelen en 20 jaar levenswerk, het paintballcentrum, wie in één keer voort. Elke dag was natuurlijk ermee geconfronteerd. Je misschien overal hing je grote plakkaten, dus hadden wij dan weer boeten kwamen en dan was er gewoon heel erg mee geconfronteerd. Al die jaren dat wij hier met zoveel plezier wennen, dat de show wie er nou wel van. Daarom hebben ze het Oude Melkfabriek Huis ter Noord, inclusief paintballcentrum en de loodsen eromheen verkocht. Door de verkeer mocht de verzegeling jeder van het paan en met de oud-eigenaars, nu nog met de verse klanten, ont 4 juli paintballen in het Oude Melkfabriek.